Ja, die spaart voor mij te kopen. Hoor je aardappeltjes? Maar de aardappeltjes, dat je daar nog een beetje mee kan, maar zo maken die niet. Vlees eraan getting wijs heet die. Nee, ja, dat je me jouw lichtmanieren los. Ik ken schaapvlees. Waar zal schaapvlees binnen Jezus? Dat wil jij van mij zeggen, ik ga niks aan die spijsrijk rekken. Kan ik rekken aan iets was nou net gegeten. Zo vrienden waar jij jullie van mij zeggen, ik richt. Kijk mijn poten, dan zeg je, zit daar net pas wil in. Die is zo vlees hier, als niks. Dat is aardappelchips. Ik ken vlees reek. Waarom ben je gaan met jou? Zit je hart bedrukt met jou was goed voor? Nee, maar dat gaat aan Jackie. Zie maar zo'n bierstik al die op. Ik zeg dat dit is klaar, man. En is nou winter mensen was zodra je nou meer gewoon droog. Waar is mijn disability pay die aanzakjes bij nou morgen? Hier loop ik toen over. Zoveel raak vraagt of haar het zien net toen een randje om te lenen. Samen zoveel morgen pakken komen. Nee, hij volgens heel sier. Ik weet niet. Als je dat zo'n ballen die mensen bij zullen sier, maar laat die kinderen zo pakken komen. Dan moet ons net zulke brieën smijlen. Waar je aan die kunnen bij mij net de pay worden is. En alle waren hoeveel is 1000 rand op pay. Hier naar morgen, als er echt morgen, kom zo alle weer bij jou. Nee, ik niet. Ja. Als ik kom, ik die pakken. Ja. Waarom is het voor mij hier? Hier is een binnen. Waar is die binnen? Wat jullie misschien ergens beter honger? Ja, die rest is eigenlijk goed in verloren. Je denkt dat die droog brood. En die rugzakjes, weet je, is een binnen goed. Alle je maar zullen jullie vlees op. Ja, die as is vlees zo kan het binnen is. Hey, vrouw, weet je hoe honger is? Ik nou nog vast bij tot morgen, tot om siepa te komen. Op die wat liggen. Maar zijn er iets wat ik kan daar kou niet? Dat is dat die droog brood. Dat is middag dat je misschien dat speel je morgen. Ay, jongens. Zie je maar, ik zie de meeste klassen meer dus met droog. Ja, en ik is rooi brand. Kijk, je rugzakje heeft daar niet brood gekookt. Maar vind dat is gewoon hier bezig met die waarschuwing. Ik heb nog een beetje hoe dat uit de spin gedaan. Kom maar aan, dus ik zet mij hier. Als rechts. Van de lijn is daar zo gevrouwen. Hij gaat weg. Hey, die maakt ik net. Waar is die voor je vriend? Raak ik het jakkens? Die chops gaan nou lekker weer heel goed eten. Waar is die chops nu naar blad? Bladvlees is ook alleen. En hier een vast maar ik kon hier goed zomaar naar gezicht in de slaaphuis. Nu was het zo daar een klaar. Wat is een? Af de symbolie. Mama, ga je nog? Want de boord gaat lekker af. Nou, hij niet bij dit gaat. Dat is zo raar. Was je alright? Dan ben ik hier blij bij zijn nodig gegeven. Hij had maar zo, ik moest zo raar zo op. Oostkool, zo ja, en dan ik. Maar blijf in je baan en mooi blijf hier. Ja, zo dank je voor jou. Ja, dat vind ik nog een beetje op binnen, jongen. Ik heb nog klaar daarom naar je waarschuwtjes. Nou, ook een vrij dit en een zo vind Oké. Nou, waar draai je kar en zo rondom jou? Ook op blank je handen zo. Hier, ik ga nog met plek kijken tegen mensen waar ik kan praten, maar dat nog net gepraat. Hij vindt door ons zien weer. Nee, ik ga praten. Ik kan niet. Ja, maar ik heb dit met bladjes. Want ja, geen soorten goede chops te eten, als je eten. Goed, dat niet doen. En met zo'n spien raakt gelukt. En dan weet je niet, naar het blad is. Maar dat is niet die vlees. Dat is de geuren van geuren. Eet met dat. Maar met zo'n lijm gekut. Een spien. En dan heb je die bladvlees.